Oké, hoi. Hoi. Dat is Nick, dat is ook Nick. En dat is Jens, dat is Danielle. Dat is vader. En wat zeg jij eens iets? Ja, jij! Jullie gaan weer naar huis wonen en dan moet ik weer een half uur de auto. Dreaming about the things that we